De stichting Swartuslav helpt koansarme beren in Tajikistan en Rusland. Als directeur van deze organisatie had de man zijn positie misbruikt, zei de rechter Joert. Verdachte heeft het meisje leren kennen in het kader van zijn werkzaamheden voor de stichting waarvan hij directeur is. Ondanks het leeftijdsverschil en het overwicht dat hij als rijke westerling op haar had, is hij een relatie met haar aangegaan en heeft hij deze voortgezet. Intussen is de man geen directeur meer van de stichting, maar vrijwilliger. Maar dat mij ik net meer van de rechter, want het werkje mij minderjarigen wordt hem verbieden. Ik mij hij net meer naar Tajikistan reizigen of contact haar met het slachtoffer, want wat hij mij haar woe, gong 4 Knuffelen, hugs, kussen, kisses, de liefde bedrijven, make love, en dat ze elkaar willen voelen, feel you. Deze woorden hebben naar het oordeel van de rechtbank, gelet op de context waarin ze zijn gebruikt, een seksuele lading. Het bestuur van de stichting reageert als volgt op het vonnis. Als bestuur zijnde geven we hier geen commentaar op. De zorg voor de kinderen is het allerbelangrijkst. De man uit Skjerne Gautum, die intussen weer in Nederland is, moet hem deze week melden bij de reclassering. Oors kan justitie hem oppakken laten.